samen met z'n drieën gewoon er een jaar van maken om nooit te vergeten. Samen met de Wilders, samen met de Jeugdstreek en natuurlijk nog allemaal. Hier gaan we daar een goed finish van maken. En als je nog een beetje energie en dorst hebt, gaan we nog afsluiten bij residentie Café de Sport. Dan zien we het gewoon. Dankjewel. Dankjewel.